Weet het? Ik ken geen Fries, hè? Nee? Nee, ik ben Drenthe. Oh, oké. Ik ben geen Friese, jongen. Oké. Dus ik kan je geen antwoord geven. Nee, nou dan doe ik wel. Ik Kijk, dan moet je bij dat spul weten. Oké, ja. Maar ik kan ook wel Nederlands. Kan je ook Nederlands? Jawel. Oh, Jawel, nou, ja. dat mag je vragen dan. Hoe gaat het? Nou, ik ben niet zo geweldig. Ik vind het gezellig. Daarvoor ben ik hier. Ja. Omdat ik het zo mooi vind. Maar die techniek is niks, hè? Ja, strijk. Hey! Strijk. Hè? Daar heeft Gini lang op gewacht. Weer ga los. De beer is los. En hoe lang doe je dit al? 43 jaar. 43 jaar. Ja, we zijn er direct bij kwam toen die baaien kwam is. Zo. Van 81 al. Wat is er nou zo mooi aan bomen? Nou, lekker in beweging en lekker onder de vrouwen. En mannen ben er nou de laatste tijd bij. Oh ja, dat die in het begin net, hè? Nee, toen gingen we alleen de huisvrouwenbolen, heette dat toen. Oké. En nu is het gewoon van alles wat. Nu ben er mannen bij. Ben ik in beeld? Ja, een beetje wel. Oh, ik heb de pet net op. Nee. Hé jongens, hebben we de bowlingpad op? Ja, ik heb de bowlingpet op. Oké. En dan af de pruik. De pruik? Ja. Ik heb altijd een pruik bij me, hè? Ja, dat zat ook het hoofd in. Zo hé. Dat ga je nou ook. Met een net voor de ingang, ja. Dat is ook niks. Maar ik dacht, jij zit het daar hoeren, maar joh, echt een pruik bij Ik jou. heb echt een pruik mooi. Je moet er wel een lijstje kennen, hè? Ja. Nou, dat kennen we hier wel, hè? Oh, dat had je altijd willen. Ja hè? Ja, die liedse dingen, ja, die ga ik al gaan. Als die bij u is, dan de nooit het eruit. Oh, is dat zo? Ja, geweldig, joh. Nee, je bedoelt zeker die nu Drenthe, hè? Ja, ja, ja. En dan is het, oh, ik heb het beste rek bij en dan gaan we dan. Prachtig. Dat ken je. Ja, dat is zeker. Gezellig. Wat had Gerrit voor jou in petto? Ja, Die Gerrit. mooie pruik, hè? Ja. Dat had hij mij verteld. Wat? Vorige week. Hij zei, als die televisie komt, Ja. Gini zei, het is een prachtige man. Ja? Oh, het is zo'n schat van een man. Ja, hè? Plezier. Ik bowel ook met hem van de week. Hij zei, dan heb ik nog wat in petto, Gini, hoor. Ik zei, ja, jongen. Ga je een mooi jurkje aan doen? Hij zei, wacht maar af. Dus, en nou had hij de pruik, hè? Ja. Is niet prachtig? Zeker. Ik vind het schitterend van die Gerrit. Mooi, hè? Ja. Dit zijn de leuke dingen wat dat hierbij hoort. Hij is ook al zo enthousiast over u. Oh, Ja. Oh. Hij zegt, Gini, dat is een leuke vrouw. oh. En hij kan moppen vertellen, Ja. joh. Onvoorstelbaar. Ja, het is een pracht van een man. Dus sluiten we nog even af met een mop van Gerrit. Dan zoeken we hem nog even op Ja, voor een mop. moet je doen. Ken je nog even een mop dan? Je allerbeste mop. Een moes en een olifant, die doen door de bergen, dat zie je van de bij, hè? Dus zei de olifant, nee, zei die moes en die olifant, hij zei wat stampen wel lekker net.